Het zou wel eens best kunnen zijn dat we vanaf volgend seizoen of volgend jaar een bestseller bij de Standaard Boekhandel zouden kunnen kopen, geschreven door de man hier naast mij. Want het verhaal dat hij hier aan het schrijven is dit jaar bij Phoenix Humbeek is straf. Gert, vertel er eens wat over. Na nieuwjaar leek het erop of Humbeek geen zin meer had in de titel en ondertussen weer helemaal in de race. Ja, dat klopt. Ik kan al zeggen dat wij als club, als trainers, als groep wel altijd zin hebben gehad. Want de verhalen komen snel dat we niet zouden willen ofzo. Maar het klopt wel, wat mij betreft een niet zo grote thriller aan het schrijven. Dus ik had het veel liever anders gezien. Ik denk dat ik dat vorige keer ook heb gezegd. Dat ik toen dacht dat het een race voor 2 of 3 ploegen nog was. Maar als je ziet wat we dan hebben gedaan, het heeft ons 8 speeldagen geduurd voordat we nog eens konden winnen. En daardoor is alles omgedraaid nu. Staan we momenteel als tweede, staan we niet meer eerste, wat al lang geleden was. Dus daar Rotselaar aan nu verdient. En zal het nog een heel spannende eindstrijd worden. Ik kan er mij niet meer over uitspreken. Er zijn altijd 2 of 3 ploegen. Het zullen er nog 3 of 4 zijn, vermoed ik. Want als je ziet dat Rotselaar nu 2 op 6 pakt terug. Wij nu eindelijk nog eens hebben kunnen winnen en 6 op 6 pakken. En dan Elewijd, Zullenberg, Mazenzelen, het troept daar allemaal bijeen. Dus het is een heel spannende laatste 4 weken zullen het worden, denk ik. Wat heeft er dan voor gezorgd dat jullie de laatste 2 speeldagen wel weer weten wat winnen is? Ja, een goaltje kunnen maken. Ik heb dat ook wel gezegd vorige keer, dat we moeilijker tot scoren kwamen. Dat ik toen wel blij was met het spelniveau. De eerlijkheid moet mij zeggen dat dat wat gedaald is daarna. Dus dat begint toch in die kopjes te spelen. Dat we dan in die laatste minuut af en toe een tegendoelpunt kregen. En dan de overwinning toch liet slippen. En dat begon te wegen. Dat zag je ook aan ons spel. We haalden niet meer ons gebruikelijk niveau. En dan is dat een keer... ik denk dat we hier thuis tegen Linde, wat ik wel vond, ik denk dat we 3 of 4 keer alleen voor de keeper zijn geweest. Maar we konden weer niet scoren. Uiteindelijk scoren we wel 1 keer. En dan de laatste minuut hebben we een vrije trap, dat ze op de paal trappen. Waar dat die 2 daarvoor binnen gingen, ging die nu op de paal. Dus we pakken daar een belangrijke overwinning. En dan hebben we vorige week op Eichmann eigenlijk ook, waren wij het is, na 1:88 of zo, die 1-0 maken. Dus we scoren nog altijd moeilijk. Maar we zijn wel stabiel, we geven weinig weg. Daardoor hebben we nu 2 belangrijke, die we wel nodig hadden, overwinningen kunnen behalen. Maar heel gemakkelijk lopen niet. Het is nog altijd wel stroef. Dus die hoofden moeten nog altijd vrijer worden terug. Dat we met een goed gemoed die laatste 4 matchen kunnen ingaan. Dan is het een duidelijk gevolg van titelstress. Ja, ik zou graag nee zeggen, maar ik kan er zelf zo de vinger niet op leggen wat dat is. Bij ons niet. Bij de staf. En ik denk bij de groep in Bien ook niet. Want we hadden 7 punten voor, denk ik, met de winterstop. Dan is er niet echt sprake van stress. Maar dan inderdaad, zoals ik zeg, die 3, 4 matchen in het begin, dat we dan eigenlijk iets te weinig punten pakken naar gelang ons spel, dan begint daar wel stress in die hoofd te kruipen. Ik noem dan titelstress, ja, dat mag. Ik denk dat spelers krijgen aan stress en dat zal wel te maken hebben met die voorsprong die zakt weg en gaan we terug voor hebben. Hè. Vorig jaar hebben we ook wel voor dat we op de laatste speeldag eigenlijk het zijn kwijtgespeeld. En dan begint dat ook in die hoofd spelen, dan is dan toch een druk. En ik vind ook dat gaan onze spelers zien dat ze stress hebben. Dat is voor niks nodig, maar ik kan ook moeilijk wegsteken dat bij ons ook in de trainerstaf begint dat er ook in te kruipen. Hè. Je begint ook af te vragen, wanneer komt die overwinning nog eens? Dus ja, mijn hoofd is ook niet zo vrij niet meer de laatste weken. Dus die stress begint wel te spelen. Is dat titelstress? Ja, dan zeker. Hè. Ja, en jullie parcours is nog zeer verraderlijk, dus jullie gaan op jullie hoede moeten blijven tot die laatste speeldag. Ja, sowieso moet je al bijna alles winnen. Hè, want Rotselaar heeft een veel betere doelpuntensaldo en dat speelt bij ons een rol, jammer genoeg. Dus we hebben een moeilijk programma. Ik zou bijna zeggen vergelijkbaar met Rotselaar. Ik denk dat van ons misschien nog iets zwaarder is. Dus we hebben 2 heel moeilijke uitwedstrijden. Mazenzelen nu uit. De ploeg die dat de laatste maanden alles wint thuis. Vooral thuis toch. En onder hun nieuwe trainer eigenlijk een parcours hebben gelopen dat indrukwekkend is. Als ze dat van in Bien zouden gedaan hebben, dan die zeker ook nog hoger gestaan. Dus een heel goede ploeg met heel veel kwaliteiten. En dan hebben we nog een keer naar Herent, 2 weken daarna. Ook een heel moeilijke wedstrijd. Herent, goede ploeg. En dan nog 2 thuismatchen. Kampenhout en Bierbeek. Ploegen waar dat enkel Kampenhout niks meer te winnen of verliezen heeft. Maar Bierbeek die waarschijnlijk nog volop in de strijd zit voor het bouwt. Wat ook raar is, want daar is al voldoende over gezegd, maar een heel moeilijk parcours, ja. Dus
Op zich heb ik daar geen schrik van, omdat de wedstrijden die dat we moesten winnen, zogezegd, tegen de mindere ploegen, ja, bon, daar hebben we veel punten tegen verloren in die 8 wedstrijden. Dus misschien tegen betere ploegen dat ons beter, allee, betere ploegen klinkt nogal onrespectvol, maar tegen ploegen die daar hoger staan, dat ons beter lukt en dat we daar wel die tot een goed einde kunnen brengen. Dus dan gaat Dame Fortuna beslissen over wie dat de titel uiteindelijk gaat pakken? Nee, ik vind dat niet. Over 30, ik zat graag, alleen nee, ik zat graag omdat het voor ons is, maar over 30 wedstrijden zal, of het nu Rotselaar is of wij, of Mazenzelen of Hulenberg, zal dat verdiend zijn, denk ik. Hè. Ik denk dat alle ploegen, alle trainers wel zullen, ja, wat daar dat moeten doen of daar dat. Wij hebben ook onze pech gehad. Wij hebben een paar keer zaken meegemaakt die we ook dachten, oei. Moest dat alleen met een ref die dan rare dingen doet, maar dat zal elke ploeg wel hebben. Dus op het einde van de rit, na 30 wedstrijden, als Rotselaar boven ons staat, dan staan ze daar verdiend. En dan moeten we gewoon proficiat zeggen hoe zuur en hoe hard dat ook zou zijn voor ons. Ja, dit weekend dan Mazenzelen. Je haalt net al aan, ze zijn zeer goed bezig, maar wat verwacht je van die ploeg? Hoe gaan ze voor de dag komen? Ik denk wat ik hoor of wat ik heb gezien ook, hè, want tegenwoordig hebben we van alles alleen veel beelden. Speel ze met een goede organisatie. Ze hebben heel wat ervaren, jongens, vind ik. Een heel ervaren ploeg. Met een paar uitschieters. Hè. Vooraan hebben ze een jongen die dat er meer dan 20 al heeft binnengeschot. Ik denk dat wij met Verhoeven. Hè. Ik denk dat Dirk Kimai geschorst is. Wat ik geen erg vind, want ik vind een heel goede voetballer. Maar ik denk dat het een moeilijke wedstrijd gaat zijn. Het zou zelfs gesloten kunnen zijn, dat zij het gesloten proberen houden. Wij gaan proberen te voetballen. Maar zoals ik daarnet al zeg, we creëren niet heel veel kansen meer de laatste weken. Dus het zou wel eens een close game kunnen worden. Hoe ziet het dan al richting volgend seizoen met Phoenix Humbeek? Zijn er al nieuwe namen op komst? Ze zijn ermee bezig. Hè. Ze zijn aan hun werk bezig. Ik denk dat de meeste jongens van de huidige kern die dat mochten blijven of die dat ze graag hadden behouden, die hebben gesproken met de club en hun akkoord gegeven. Ik denk dat er ene jongen is die dat heeft aangegeven, die dat gaat vertrekken, die dat we graag hadden gehouden. Dat is Allen. En dan een paar nieuwkomers. Ze zijn nog altijd zoekende. Ik denk dat we 2 of 3 nieuwkomers momenteel vast hebben liggen. En ik denk dat we toch nog ruimte hebben voor 3, 4 nieuwe namen. Ja. Het is zo, dat zullen al die ploegen wel hebben, is dat voor amateur of provinciaal, voor sommige jongens speelt dat mee, om hun keuze te maken. En dat, ik denk dat dat ons ook wat parten speelt. Ik denk dat we er veel beter voor staan, dat ook allemaal wat gemakkelijker had kunnen zijn. Of moeilijker misschien, hè, voor jongens die daar niet hoger op willen. Maar ik denk dat ons dat wat parten speelt. Maar de club heeft nog wel werk op dat vlak. Dus ik denk dat we nog een jongen of 4, 5 kunnen gebruiken naar volgend jaar toe. Ik ben heel blij met de jongens dat blijven. Heel blij. Maar er mag altijd nog wel versterking bij. Dan ga ik je nog 2 vraagjes stellen over de actualiteit. De eerste gaat over een interview dat ik onlangs heb gehad en ja, van toepassing is op jullie reeks. Een derde amateurreeks erbij, gaat dat de oplossing bieden voor het voetbal in Vlaams-Brabant? Ja, dat weet ik niet. Ik ben wel akkoord dat er iets moet gedaan worden. Het is nu niet omdat wij niet in die situatie zitten. Maar het is te onnozel voor woorden wat sommige ploegen nu meemaken. Hè. Als je 35 punten hebt, of 40 punten en dan nog niet zeker zijn. Ik heb het artikel ook gehoord en bekeken. Er zal een keer goed moeten over nagedacht worden. Een reeks erbij kan helpen. Een wisselwerking met andere reeksen moet ook kunnen, denk ik. Ik denk dat Limburg, Antwerpen, zoals Oostvlaanderen hebben allemaal ploegen die er ook wel redelijk centraal kunnen liggen. Dus ik denk dat ze daar eens goed moeten over nadenken dat het Brabantse voetbal niet altijd slachtoffer is van heel de situatie. Want er zijn te veel ploegen, nu vind ik, die daar te mooie resultaten hebben gehaald, die daar niet voor gaan beloond worden. En dat vind ik jammer. Zeker een paar traditieclubs die al jaren in eerste provinciaal spelen, die dat dan niet verdienen, vind ik. Koppen schrappen uit voetbal of behouden? Behouden. Maar wel onder een bepaalde leeftijd zou ik het schrappen. Ik deed het vroeger zelf graag. maar ik zou het wel houden. Ja, sowieso. Voetbal moet voetbal blijven. Dat vind ik wel. Dan wens ik u alvast heel erg veel succes met de komende spannende weken. En dan zijn we heel erg benieuwd hoe dat het hier gaat aflopen bij Phoenix. En of we volgend jaar daadwerkelijk die bestseller bij de Standaard Boekhandel zullen kunnen kopen.